hallo, welkom bij weer een filmpje van Creations bij Jolan. En ik had jullie dat leuke servettendoosje laten zien. En dat was dus ook weer een cadeautje voor mijn vriendin Maaike. En jullie wilden graag weten hoe ik die gemaakt had. Nou, heel simpel. Ik had een stukje designer serie paper gepakt van 23,2 bij 23,2. Dus 23,2 maal 23,2. En ik had voor de bodem, daarom kon ik die er straks niet vinden, had ik gewoon dit gebruikt. Dat is dus de achterkant wat vaak bij designer serie paper zit. En ik had dat leuke Mediterranean Blooms had ik gebruikt. En eigenlijk had ik dat toen gekocht voor de achterkantjes, zoals ik al vertelde in mijn andere filmpje. En ja, eigenlijk ben ik gewoon helemaal verliefd geworden op al die leuke afbeeldingjes die daarin zitten. En die ik uitgeknipt heb. Maar die kun je ook stansen of andere leuke dingen mee doen. Dus dit gebruiken we voor de bodem. En wat we gebruiken is de afmeting 29 bij 29. Dus voor de bodem gebruiken we dit. 29 bij 29. Nou, dit gaan we rillen aan alle zijden. Dus alle vier de zijden op 3 en op 6 centimeter. Dus alle vier de zijden 29 bij 29 centimeter rillen op 3 en op 6 centimeter. Nou, de reden waarom ik dat vertel is omdat ik dat al voorbereid heb. Omdat het filmpje anders zo lang duurt. En hetzelfde gaan we dus doen met de deksel. En die gaan we alleen rillen op 3 centimeter aan alle zijden. Dus hè, de afmeting hiervan was 23,2 bij 23,2. En we gaan alleen rillen op 3 centimeter. Nou, dan hebben we natuurlijk ons snijrilapparaat nodig. En ik riep al 3 centimeter. Dus we gaan even rillen op 3 centimeter. Niet te diep rillen, want dan ga je er doorheen. Hè, en zorg weer dat dit hier goed tegenaan ligt. In het filmpje van het zeepdoosje van ook deze week heb ik jullie laten zien hoe je dus de bodem kan maken. Zo. Schaartje erbij. Hoe je de bodem kan maken en hoe ik die ingeknipt heb. Ook hier knip ik iets schuin in. Op deze manier. En eigenlijk is het gewoon heel simpel, maar gewoon te leuk. Ik moet wel heel eerlijk zeggen, ik hoop dat het goed gaat, want ik had het allemaal niet zo goed voorbereid. En ik heb dit al een tijdje geleden gemaakt, dus ik weet niet helemaal meer precies wat ik gedaan heb. Maar ik weet zeker dat het goed gaat komen. Dus dit is de basis zometeen van de deksel. Die wil ik jullie gewoon even laten zien. Omdat ik die vastgemaakt had aan die doos. Even kijken of ik alles goed geknipt heb. Want we gaan hem niet helemaal we gaan hem niet helemaal dichtlijmen, de doos. We gaan wel even alles rillen. Oh, laat ik deze ook meepakken. Zo. Dan gaan we drie kanten gaan we dichtlijmen. Dus drie kanten lijmen we dicht. Oh, dit is wat groter. Ik zie dat ik het scherm zo iets anders heb staan. Dat maakt niet uit. Dan moet ik even kijken. Deze hebben we nodig. Zie, dat bedoel ik. Ik kan niet zo goed uit de voeten, omdat ik mijn telefoon vrij ver naar beneden heb staan en heb ingezoomd. Dit is eigenlijk de basis voor je deksel. Even wachten totdat hij goed droog is. Zorg dat hij mooi aansluit weer hier. En ook hier.
mag je van mij dit naar binnen lijmen. Maar nu weet ik het al. Ik had bij mijn andere doosje had ik dit aan deze kant zitten. En had ik als een beetje stevigheid gebruikt. Dus dat gaat nu, of nou, dat gaat niet fout. Het is niks aan de hand. Maar deze lijmen we gewoon dicht. Dus gewoon naar binnen. En dan zie je dat er een flapje hier overblijft. En dat flapje, dat komt dus aan de bodem vast. Zo. Zo. En wat ik vertelde was, ik had al zo'n bodem gemaakt. Hetzelfde als het doosje met de zeep. En dit dus gerild op 3 en op 6 centimeter. Dus de basis was 29 bij 29. Rillen op 3 en op 6 centimeter. Nou, had ik hartstikke leuk. Leuke servetten had ik gevonden. En wat ik zelf leuk vind is om er altijd een paar theetjes in te doen. En de vorige keer had ik dus ook... wat had ik erin gedaan? Ik geloof chocoladereep had ik er nog in gedaan. Even kijken. Maar misschien is dat leuk om dat zo meteen in de deksel te doen. Nou, dit is de basis. En wat je dus eigenlijk doet, is dit flapje. Die lijm je dus hier aan. Dan vind ik het altijd wel netjes om even hier een halve cirkel uit te halen. En die heb ik bij de hand. En ik doe dat gewoon altijd op gevoel. Zo. En dan gaan we hier lijm aan doen. Zo. En dan kun je het beste gewoon je doos eerst even dicht doen. En dan even op de kant zetten. En dan dit even netjes vastplakken. Dus hier is één dingetje fout gegaan. Dit, maar het valt niet echt op. Dit had niet schuin ingeknipt mogen worden. Gelukkig heb ik maar heel iets dat gedaan. Dan valt het niet op. Dus wat ik net vertelde, je kunt het beste gewoon even de deksel dus erop leggen. En dan deze kant vastplakken. Dan is het natuurlijk leuk om een lintje te gebruiken. Ik zie dat ik hier een lintje heb liggen. Dan pakken we gewoon dit lintje. Het is wel een beetje smal. Eens even kijken of we nog iets anders leuks hebben. Dit is ook nog leuk. Alles leuk. Nou, ik pak gewoon deze. Ja, dit is wel een leuk lintje. Ondertussen zit die denk ik wel vast. En wat ik net al zei, hij zit nog niet vast, zien jullie het? Hij moet nog heel even drogen. Het is leuk om die thee even vast te plakken met een glue dotje in de deksel. Zo. Even iets aandrukken. Ik hou hem er nog hier weer even tegen aan, want ik wil gewoon weer te snel dit videofilmpje maken. Maar zo werkt dat natuurlijk niet, dat snappen jullie ook. Even geduld hebben. En dat heeft Jolanda niet vandaag, want Jolanda wil gewoon een aantal filmpjes tegelijk opnemen. Maar ik kan nu wel even in mijn stash kijken of ik nog wat ander leuk groen lint heb. Lint genoeg zie ik. Niet iets leuks goudlint, nee brons. Nee, ik heb helemaal niet echt iets gouds. Nou, we gebruiken gewoon dit leuke lint. Heb ik hier nog iets van groen? Nee, ik heb allemaal zilver, zie ik. Ik ben nogal... Nee. Nee, nou, dan houden we het gewoon hierbij. Oh, ik heb nog dit lint, kan ook nog. Vind ik dit mooi? Vind ik dat mooi? Dit is iets royaler, vinden jullie niet? Nou, we gebruiken gewoon dit lint. Even goed aandrukken. Nee, maar dat nu wel droog zit, droog is. Dus gewoon een lintje. En ik had... Even kijken, zit hij nu niet dubbel? Volgens mij zit hij dubbel. Zo, nu zit hij recht. Bij een van onze favoriete winkels had ik allemaal van deze leuke hebben dingetjes gehaald. Het begint met een A. Je weet wel, je gaat erin voor...
vaccinelichtjes en je komt eruit met allerlei verkeerde dingen. Oh, jullie geen last van? Ik wel hoor. Zo, dan kun je hier natuurlijk een label aan doen. Maar ja, ik vond gewoon ja, dit net even iets leuker. Maar ook dat is heel persoonlijk. Met een leuk touwtje. Het goud laat ik aanzitten. Zo. Ja. Servetten hebben ze overal. Te kust en te keur. Nou, nu weer te dik touwtje. Dat past natuurlijk weer niet. Ander touwtje. Zo. Servetten hebben ze overal. Dus op deze manier kun je dus voor de juffen, de meesters of je vrienden of wie dan ook met de kerst gewoon een leuk cadeautje maken. Zo. Die doe ik hieronder. Kijk. Dan wil ik gewoon niet dat het een strikje wordt, dit. En dat die wat losser zit. Dus ik maak er wel een knoopje in. Zo. Kijk. Dan bungelt het leuk. Dat vind ik persoonlijk leuk. En dit laat ik lekker lang hangen. Hier maak ik wel een strikje van. Dus nou, op deze manier heb je toch een hartstikke leuk cadeautje. Ja, ik ben toch blij dat ik voor dit lint ben gegaan. Het is gewoon net even iets royaler. Dan hoop ik dat ik een beetje een goede schaar heb hier om een zwaluwstaartje te maken. Nou, dan vouw je hem gewoon zo dubbel. Dan moet je even goed opletten dat je hem zo inknipt en niet andersom. Anders heb je het tegenovergestelde. Oh, want dit schaartje is een beetje bot. Oh, valt mee. Kijk, aan mijn zwaluwstaartje. Andere kant doen we dat ook. Dus je vouw hem dubbel. Dan moet ik ook altijd even denken hoor. Zie. Nee, zo. Oh, deze schaar is wat bot. Ja. Nou, kijk. En dan bungelt daar zo'n leuk kerstboompje aan. Nou, is dit een leuk cadeautje? Of is het een leuk cadeautje? Mochten jullie nog vragen hebben, iets willen weten, mail me gewoon. Alle Stampin' Up! Materialen die we gebruikt hebben vandaag zijn te bestellen via creationsbyjolan@gmail.com. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer.